Dit is de 10 meter lange nieuwe vlaggenmast voor bovenop de toren van de grote kerk. De aluminium mast werd maandag met behulp van een grote kraan naar boven gehesen. De oude mast legde op 21 januari tijdens een storm het loodje. Omdat er nu toch een grote kraan aanwezig was bij de toren, heeft de gemeente gelijk ook de wijzerplaten en wijzers van de torenklokken van nieuwe verlichting voorzien. De met bladgoud vergulde bol die om de mast heen zit, moest nog wel door een smid worden aangepast. Als alles goed gaat, wappert hij maandagavond weer de Dordtse vlag. En op feestdagen uiteraard de Nederlandse driekleur.